Even een shoplogje van wat ik heb gekocht in New York. Begin met kleding. Deze trui van I Love New York. De toeristische trui was iets van $12 of zo. Dat is best wel goedkoop, kan je overal kopen. En vond ik gewoon leuk om te hebben. En natuurlijk dit dingetje erbij. Zo'n schuime ding. Het lijkt op de Statue of Liberty. Dus... dan heb ik als eerste bij de Forever 21 dingen gekocht. Ik vind dat echt een hele leuke winkel. Dus alle shirts waren rond de $20 ongeveer. Dus dit is een simpele vleermuismouw, half lang. Maar het leuke is dat de achterkant van deze... het heeft kant. In de vorm van hartjes. Super schattig. Heb ik hier nog een shirt, wit. Hetzelfde model een beetje, met de mouwtjes zo. En de lengte is iets langer. En een beetje wolachtig, zeg maar. Dan heb ik dit vestje, is een soort, ik weet niet hoe je dat zegt, een shrug. Nou, hij is in ieder geval een beetje ombre qua kleur. En hij hangt zo een beetje los. En dan is dit gespleten aan de achterkant. Dus dat is best wel mooi. Ook Forever 21. Leuk. Deze is ook van de Forever 21. Kom ik toevallig tegen. Ik had maar één gezien. Dus dit blouseje. Hij kan niet dicht. Heeft geen knoopjes. Maar is wel echt super schattig. Heb ik nog een simpele tanktop. Gewoon simpel. Maar deze was echt iets van... misschien $10 of zo. En dan heb ik ook nog een witte en een donkerblauwe simpele tanktop. En die waren echt $3,50 of zo. En dan heb ik nog een jasje van de Forever 21. Roze binnenkant. En gewoon lekker zacht. Ja, deze is best wel warm. Ik kon er gewoon mee buiten lopen in New York. Terwijl ik daar ook in mijn leren jasje rondliep en dat dan net zo warm had. Dus deze is wel fijn. Alleen dit kraagje vind ik wat minder mooi. Maar als ik mijn sjaal eroverheen hang of hem naar binnen klap, dan is het wel wat mooier. Zara, ook ondanks dat die ook in Nederland hebben, zijn we erheen geweest. En vond ik dit shirt... dan super schattig, want dit kant hier en op de achterkant lijken op doodshoofdjes. Dus het heeft iets schattigs en iets stoers. En hij is dan een beetje kort. Hij is gewoon kort, maar als je er dan een nog iets langer topje onder doet of je hebt een hoge taille iets, dan is dat wel heel leuk. En dan heb ik nog een simpel vestje, was in de aanbieding voor $10. Gewoon een crème kleurig cardigan vestje. Heel simpel. Heel handig. Ik heb dus deze laarzen. Net als Serena en Larissa. Ze zijn een beetje vies. Want ik had een feestje gisteren. Eergisteren trouwens. Maar goed. Dat kan ik zo schoonmaken. Het zijn dus deze. En ze lijken heel grof. Maar als je ze aan hebt. Dan staat het eigenlijk heel leuk. Deze zijn $50. En bij Century 21, dat is bij Ground Zero, dat is een soort outlet store. Daar heb ik onlangs alle drukte en dat ik echt een beetje chagrijnig werd ervan, schoenen gevonden. En want ik wilde deze eigenlijk heel graag. Ik wilde van die laarsjes, van die zwarte. Dus eigenlijk die biker boots. Maar ook dus deze.
zijn dus met veters. Maar dan is de binnenkant met studs. Dat is ook zo aan de binnenkant. Dus in principe kan ik ze... Kan ik ze hoog dragen? Of helemaal omlaag dragen? Of half open dragen? Of hoog en alleen dit naar beneden? Dus ja, eigenlijk al een beetje op verschillende manieren. Dat is wel fijn. Dus deze waren $60. En het is echt leer trouwens. Dus dat is wel dat is altijd fijn. Nog bij Haas gekocht, bij Victoria's Secret. Je hebt een collectie die is wat goedkoper, van 1950 waren deze. Dan heb ik dan deze kleur. En deze kleur. En nog een paarse kleur, maar die heb ik nu aan, dus hier ga ik niet laten zien. En dan heb ik ook nog een andere soort, en dat is een andere vorm, die is meer zo. Maar dan is die felblauw en ik kan hem op allemaal manieren, ik kan hem schuin dragen. Alleen zo, of gekruist achter. Ik kan op heel veel manieren en ze zitten gewoon heel fijn. Dus. En ik heb nog deze broek gekocht. Dit is een donkerblauwe jeans van Uniqlo, als ik het goed uitspreek. En het is eigenlijk een jeanslegging, dus hij is een beetje stretchy zo. Deze heb ik ook in jeanskleur donkerblauw. Dus die heb ik nu aan eigenlijk. En ze zijn echt super skinny, gewoon mooie sokken. Kijk, ze lopen helemaal tot hier, zo rechtaf. En ze zijn super rekbaar, dus ja, je hebt wel eens als je van die hele smalle skinny's aan hebt, dan denk je, wauw, mooi skinny, ga door je knieën, heb je ontzettende pijn achter je knieën of om je benen, omdat ze zo strak zitten. Maar deze, kan gewoon stretchen. Dat is geen probleem.